Hello everybody. Thank you for having me here today. Oké. Ik wil eerst even weten of ze verstaanbaar is achter in de zaal op deze manier. Ja? Oké, super. My group has been studying low frequency noise for 30 years. Haar groep heeft 30 jaar lang het effect van laagfrequent geluid bestudeerd. Initially, we began with people working in low frequency noise. In het begin hebben ze mensen gevolgd die werkten in de omgeving van een laagfrequent geluid. Low frequency noise is a little bit like light. Laagfrequent geluid is een beetje zoals licht. You know that there is X-rays that you do not see. Je weet dat er röntgenstralen zijn, die kan je niet zien. But it is light. Maar het is wel licht. You know there is ultraviolet that is bad for your skin. Het is ultraviolet, wat slecht is voor je huid. And you do not see it. Maar je kan het niet zien. If you use dark glasses for X-rays or ultraviolets, it will not protect you. Als je donkere glazen gebruikt voor ultraviolet of voor röntgenstralen, dan zal het je niet beschermen. This is similar to noise. Dit is overeenkomstig met geluid. Over the years, we have decided, we in the scientific community have decided, Gedurende de jaren hebben ze in de wetenschappelijke wereld besloten that noise only affects your ears. dat geluid alleen maar je oor raakt. That is why we have the dBA unit to measure noise. En daarom hebben we de decibel als geluidsmeter. Decibel A. Decibel A, ja, sorry. To measure noise. Om geluid te meten. Because we are interested in only measuring the noise which will cause hearing damage. Dus omdat we alleen geïnteresseerd zijn in het geluid dat gehoorsbeschadiging veroorzaakt. Low frequency noise does not cause hearing damage. En laagfrequent geluid veroorzaakt geen gehoorbeschadiging. It will not make you deaf. Het zal je niet doof maken. It is not measured when you use a dBA unit. En het wordt ook niet gemeten als je dBA geluid meet. Compare the light with the noise. On top you have noise, on bottom you have light. Vergelijk het licht met geluid. Bovenaan heb je licht en bovenaan heb je geluid en onderaan heb je licht. Look what we do with the light. We separate UV, infrared, X-ray. We separate, yes? Ja, met licht verdelen we dat in verschillende soorten, ultraviolet tot infrarood. We do not do this with acoustics. Maar we doen dat niet met de akoestische geluiden. So how do I know which part is affecting your heart? Zo, hoe kunnen we dan weten welk deel je hart raakt? Or your lungs? Of je longen? It's all in one big bag. Het is allemaal in één grote zak. Okay, so this is a problem with measuring the agent of disease. En dit is dus een probleem als je wil meten en wat de ziekte veroorzaakt. Okay. On top, you see what is a noise wave. It is like this. De bovenste plaatje zie je wat geluidsgolven zijn. Het zijn pulsaties. If I am here and the noise is coming, it's going to hit my body. Als het geluid komt, dan zal het mijn lichaam raken. What you see on the right is your cells. Aan de rechterkant zie je de cellen die in je lichaam zijn. So when the cell gets the impact of the wave, it will move. Als de cel de impact krijgt van de geluidsgolf, zal het bewegen. Like you see underneath. Net zoals je dat onder ziet, die twee. So, our case with wind turbines began in 2007. In
2007 startte onze zaak met de windturbines. As you can see on the left, you have the house. Aan de rechterkant zie je het, linkerkant zie je het huis. And the 4 wind turbines that were put around this house in 2006. In 2006 werden die windturbines rondom het huis geplaatst. This is what it looks like. Zo ziet het eruit. I'm a scientist. I cannot put up information about the noise that was measured without giving you the technical specifications of how it was measured. It's not interesting, but I need to do this. Mariana is wetenschapper en ze kan niet dit verhaal houden zonder de data te geven waarop het hele onderzoek gebaseerd is. So, the red is the noise in the house without wind turbines working. Het rode is het geluid in het huis zonder dat de windturbines aan het werk zijn. The black and the gray is with the wind turbines working in day and night, or night and day. En het zwarte en het grijze is in het huis wanneer de windturbines aan het werk zijn. Nacht en dag. Zwart is nacht, de grijze is dag. This is measured inside the bedroom. Dit is gemeten in de slaapkamer. Not outside. Do you sleep outside? Niet buiten gemeten, maar je slaapt niet buiten. So if anybody comes to measure the noise because of the wind turbines and they do not go into your house, you will laugh, yes? Ja, als mensen komen en ze gaan meten aan de buitenkant van je huis, maar niet in je huis, dan moet je daarom lachen, nietwaar? Okay, that's a good thing. So as you can see, at least in this house, these wind turbines were responsible for a great increase in the low frequency noise in the bedroom. Nou, deze windturbines waren verantwoordelijk voor een verhoging van het laagfrequent geluid in de slaapkamer. Okay, so what happened to this family? The wind turbines began operation in November 2006. In november 2006 gingen de windturbines in werking. Immediately the family recognized that they were waking up tired. En de familie merkte onmiddellijk op dat ze 's ochtends moe wakker werden. The dogs that used to be jumping and always wanting attention were now sleeping. You had to step over them. De honden die normaal altijd wakker waren en buiten wilden en enthousiast waren, die waren nu aan het slapen en je moest over ze heen stappen. The horses were lying down in their stables. De paarden lagen in de stallen. And ants disappeared. En de mieren verdwenen. In March of 2000, yeah, it's a good thing, right? Okay. The moles also disappeared, by the way. De mollen verdwenen ook. Kind of makes you wonder, doesn't it? Anyway. So, in March of 2007, in maart 2007, the parents received a letter from the teacher of the boy, of the son. Kregen de ouders een brief van de leraar van de school over hun 12-jarige zoon. Asking why this child was so tired now. En ze vroegen waarom dat kind zo moe was. He was losing all interest in school. Hij verloor al zijn interesse in school. He had no energy for physical education. Had geen energie voor sport. And a very good student was suddenly going down, down, down. En een kind wat bekend stond als een goede student, was opeens helemaal aan het afglijden. And this is the point where the family contacted us. En op dat moment heeft de familie hun gevraagd om daarnaar te kijken wat er aan de hand zou zijn. And unlike the Massachusetts reports and others, en niet zoals de Massachusetts reports, we did not give questionnaires to find out how the people health was developing. It's not through questionnaires. Het was niet gedaan door vragen te stellen aan de mensen wat er met hen aan de hand was, omdat dat het grote kritiek was van de rapporten van Massachusetts. Maar de groep van Mariana deed iets anders. No questionnaires. If you have people with cancer, would you accept a doctor who would try to cure the cancer with a questionnaire?
Zou jullie accepteren als je kanker had en je gaat naar de dokter en de dokter zou alleen maar je vragen stellen en zo een diagnose stellen? Tell me what disease is evaluated just with questionnaires. Vertel me, welke ziekte wordt bevestigd alleen maar door vragen te stellen? Okay. So we gave this family the tests, the medical, not subjective medical tests that we usually gave to the workers of in low frequency noise. De groep van Mariana gaf deze mensen de test die ze normaal ook gebruikten voor de werklui die onder invloed werkten van laaggekleurd geluid. Dat waren medische testen. What you are seeing now is the development of symptoms and signs related to the disease developed by exposure to low frequency noise. Signs and symptoms associated with the disease that you develop if you are in low frequency noise. En wat je zal zien is dat er symptomen en signalen zijn van dezelfde signalen als dat er gevonden wordt bij de mensen die onder invloed staan van laagfrequent geluid. As you see, it is over years that it develops. En dit is iets wat zich gedurende de jaren ontwikkelt. If you have low frequency noise in your home on day 1, day 2, it's okay. Day 3, day 4. In a year, in 6 months, a year, 2 years, then it's a problem. Then you realize. Ja. Dus je krijgt pas problemen als je langere tijd onder de invloed bent van een laagfrequent geluid. Dus dat gebeurt niet in 1 dag of 2 dagen of 3 dagen. Maar als je een half jaar of een jaar onder diezelfde omstandigheden bent, dan ontstaan er dus problemen in het lichaam. Because then it's 6 months that you are tired and cannot sleep, not a week. Dan ben je dus 6 maanden dat je niet kan slapen en is in plaats van een week. So, here. Okay. The tests that we give to people to see if they have problems with low frequency noise disease. De testen die wij gebruiken om te kijken wat er aan de hand is met mensen met laagfrequent geluid ziekte. On the right, the test measures the time your brain takes to respond to a stimulus. Oké, on the left side, aan de linkerkant. Can you say it again? On the right, the left, on that side, it is a test to measure. Ja, aan deze kant is een test om te meten hoeveel tijd het hersenen nodig hebben om te reageren op de prikkel van laagfrequent geluid. Normal is 300 milliseconds. Normaal the is time it 300 takes. milliseconden. In this 12-year-old child in the Windturbine house, he was having in June 2007 352 milliseconds. This is a huge difference. Het kind wat in dat huis woonde, die hadden ze gemeten en how much? 352? 300. June 2007. Oh ja. 352. Het is niet een reactie op het geluid van een windmolen, Nee. maar wat je meet is een prikkel Ja. en hoe snel reageert het brein erop. En Ja, daar oh ja, ontstaat dus ja. een- Ik was zo even kwijt Ja. door de confusie over. en dan zie je dat het dus extreem vertraagt. Ja. Okay. When the child left the house for vacation, and in September, after being away from the house for 2 months, the measurement came closer to normal. Oké, nadat het kind 2 maanden uit zijn huis was geweest in de vakantietijd, kwamen de metingen weer bijna terug naar normaal. On this side, we have a breathing test. Op de andere kant hebben we een ademhalingstest. This breathing test measures how well your brain is controlling your breathing. Die machine die controleert hoe goed jouw hersenen de ademhaling controleren. Usually, if you have lesions in the brain, Als je lesies, beschadigingen hebt in de hersenen,
you will have a problem in the breathing. Dan heb je een probleem met het ademen. And this is what this machine measures. En deze machine kan dat meten. Not questionnaires. Geen ondervragingen, maar echt metingen. Ja. Normal is above 60%. I am not getting here into the technical details, medical details. If anybody wants the technical medical details of this, please, we can talk later. Ja. We gaan nu niet in op de echte medische details. En als je die zou willen weten, dan kan je daar op een later moment bij Mariana op terugkomen. If there are any doctors in the public, we can talk specifically later. Als er dokters in de zaal zijn die daar iets over willen weten, dan kunnen ze bij Mariana terecht. So normal for that examination is above 60%, and as you see, the husband and the wife were already showing lower values. Ja. Normaal is boven de 60% en de vader en de moeder die lieten al zien 46 en 53%, dus die zaten al onder de norm. The child was not tested. Het kind was niet getest. So, what is happening with the legal? This man, this family, put the wind turbine developer in court. Deze mensen die hebben de windturbine ontwikkelaar naar het gerechtsgebouw gesleept. In 2007 as a precautionary measure. In 2007 was er een meting uit voorzorgsmaatregelen. Ja. The court said, take out wind turbine 2. As you can see the white arrow, there used to be a wind turbine there. The court said that one has to go. Ja. Het gerechtshof had bepaald dat degene waar die witte pijl onder staat, die moest verdwijnen, die moest weg. And the other 3 must be turned off at night. En die andere 3 moesten 's nachts uit. And while this court case was ongoing, En terwijl deze rechtszaak bezig was, the developer continued putting wind turbines all along. This is the red arrow. ja, en terwijl dat dus bezig was, die hele rechtszaak, ging de windindustrie die ging gewoon door met windturbines bouwen. En dat zijn waar die rode pijlen bij staan. Okay, 2010. This family, this is a farm where they breed Lusitanian horses. Ja, dit is een boerderij waar ze Lusitano's paarden fokken. So between 2000 and 2006, 13 healthy horses were born on this farm. Tussen 2000 en 2006 waren er 13 gezonde paarden geboren. En die werden opgegroeid op het terrein van deze familie. All 4 horses that came to the farm or were born in the farm after the wind turbines developed flexural deformity. I'm sure Alle 4 de paarden, horse people here. alle 4 de paarden die daar geboren waren, die ontwikkelden een afwijking aan de gewrichten. In Portugal, 1 horse in every 2000 has this problem. In Portugal, Ja. 1 horse in 2000. Okay. In Portugal heeft 1 op de 2000 paarden dit probleem. In this one farm, you have 4. En in deze boerderij waren er opeens 4. There is a surgery to correct this problem. Er is een operatie wat dit probleem kan verhelpen. And this surgery was performed on some of these horses. En deze operatie is bij sommige paarden uitgevoerd. During the surgery, it was possible to remove a piece of tissue to study. En tijdens die operatie was het mogelijk om een stukje van het weefsel eruit te nemen wat bestudeerd kon worden. And what we found in these horses, was the same that we found in the workers exposed to low frequency noise. Wat we gevonden hebben bij het weefsel van dit paard, dat was hetzelfde wat we gevonden hebben bij de mensen op de werkvloer onder invloed van laagfrequent geluid. And in the laboratory rats exposed to low frequency En noise. ook de laboratoriumratten die blootgesteld waren aan laagfrequent geluid. And what we found
is not common in other diseases. En wat we gevonden hebben is niet normaal, iets wat je normaal vindt in andere ziektes. It is specific. It is a specific response of the biological organism to low frequency noise. Het is een specifieke reactie van het gezonde lichaam op de invloed van laagfrequent geluid. What you see is thickening of structures in the body. It gets thick. Wat je ziet hier is een verdikking van bepaalde structuren in het lichaam. Het wordt echt dikker. You remember the first slide or second slide I showed you, the pressure wave? Herinner je de eerste dia die ik liet zien van die geluidsgolf, de druk And the cells op de cellen and how they react. en hoe ze reageren. How do you stop it? You get thick so you don't move as much. Dus als je, wat de cellen eigenlijk doen is dat ze dikker worden zodat ze niet meer zoveel bewegen. What is making this thickness is something called collagen. En wat deze verdikking maakt, dat wordt collageen genoemd. Collagen is the steel, the metal, the steel of the human body. Eigenlijk is collageen het staal van het menselijk lichaam. Dus wat het menselijk lichaam dus de kracht geeft. We see collagen thickening structures in rat lungs, in men's hearts. We zien deze verdikking terug in de longen van de ratten en in de harten van de mensen. And now in the horses from the wind turbine En farm. nu dus ook in de paarden die vlakbij de windturbine geboren waren. Okay, so today the Supreme Court of Portugal decided that all 4 wind turbines must be removed. Nou, op dit moment heeft het Hoge Gerechtshof in Portugal bepaald dat de 4 windturbines verwijderd moeten worden. Of course it's only those 4 because the other ones were not covered by this case. Ja, het is natuurlijk alleen maar deze 4, want die andere die vallen niet onder deze zaak. Ja. The wife and children no longer live in this house since 2007. Sinds 2007 wonen de vrouw en de kinderen niet meer in dat huis. Only the father is in the house to take care of the horses. Alleen de vader woont daar nog om voor de paarden te zorgen. Today his health is visibly deteriorated. En op dit moment is zijn gezondheid ontzettend verslechterd. And the study of the horses gave a master's thesis in the University of Veterinary Medicine. En de studie van deze paarden was een proefschrift aan de universiteit. So, this is basically my information to you about what we know about wind turbines. Of course, 30 years of research into low frequency noise, you cannot speak in 10 minutes. All the information. Dit is in kort haar ervaring met windturbines. En natuurlijk kan je 30 jaar van onderzoek niet in 10 minuten bespreken hier. Maar dit geeft wel een impressie over het werk wat Mariana aan het doen is. I would just like to end by saying Ik wil graag besluiten met het volgende. I was taken around Buinen. Ze heeft een tour gehad door Nieuw Buinen en omgeving. And I understand that perhaps there will be houses with wind turbines on this side and wind turbines on that side. Ze begrijpt dat er huizen zullen zijn met windturbines aan de ene kant en windturbines aan de andere kant. This was only on one side. En dit was alleen maar aan één kant. 4. 4 windturbines aan één kant. So, please be aware of this. Wees alsjeblieft je bewust wat hier gaat gebeuren.
your animals and children. Could you For say the so? animals and the children is not for them. Ja. Voor de dieren, voor de kinderen en ook voor jullie zelf. So, thank you.